Interventiewerkers Henk Benen en Erik Christians gaan weer op paard. De binnenstad van Ljouwertien. Daar treffen ze geregeld mensen aan die geen dakpoppen de holle hebben. Joet is het koud en hebben de meeste daklezen in het tijdelijk onderdak zocht. In de bibliotheek, waarom? Omdat veel dak- en thuislozen overdag hier komen. Ze moeten vaak de nachtopvang 's ochtends vroeg verlaten, kunnen pas om 5 uur weer terug. En overdag zoeken ze dan een warm plekje en dat is in de openbare bibliotheek een gangbare plaats om te komen. Wij zijn eigenlijk de hele dag op zoek naar daklozen die tussen wal en schip vallen, kort gezegd. Dus die niet goed in beeld zijn, die of wel gebruik maken van de nachtopvang, maar eigenlijk verder geen perspectief hebben van hoe kom ik verder. Of die letterlijk op straat slapen in een tentje in het bos. En wij proberen in contact met ze te komen en met hulpverlening eromheen weer in beeld te krijgen. Op deze wijze hebben ze vrienden hier rond 200 mensen die op stritterswalken hopen. Soms is er sprake van verslaving, soms is er sprake van psychiatrisch ziektebeeld. Vaak altijd wel schuldproblematiek, waardoor ze ook niet bij een woningbouw kunnen aankloppen en een huis kunnen huren. In de winter zie je de meeste daklezen jongens de Ljouwerter nachtopvang op. Daar is plak van 50 mensen.